Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In deze uitzending van Venray van Toen gaan we terug naar het jaar 1999. In het Odapark is een prachtige kathedraal gebouwd van bamboe en elastiek. Op zondag 20 juni wordt er hier een plechtige heilige mis opgedragen, waarin een speciale plek is ingeruimd voor het gerestaureerde 13e eeuwse beeld van Sint Oda uit de Grote Kerk. Na alle plechtigheden wordt het beeld van Sint Oda in een processie weer teruggebracht naar de Grote Kerk. Kijkt u weer mee naar prachtige historische beelden. Welkom aan u allemaal. Speciaal aan alle Oda's en Odettes, aan Odilia's en Oeikes, zoals men hier in Venray zegt. Het is een prachtige, het is een unieke omgeving waarin wij ons hier bevinden. En ik denk ook dat we onze gedachten best de vrije loop kunnen laten. We kunnen naar boven kijken en contact zoeken met onze opperbaas. Wij kunnen ook naar elkaar kijken en elkaar bij de hand houden. Want wat hier allemaal tot stand gekomen is, dat is werkelijk het werk en de handen in elkaar van velen. Verbondenheid met de hemel is eigenlijk hier vanzelfsprekend in deze kathedraal. Wij zijn in de kerk gewend andere microfoons te gebruiken, zodat je ook wat bewegingsvrijheid hebt. Maar ik wil me wel aanpassen in deze. Verbondenheid met de hemel is vanzelfsprekend hier in deze prachtige kathedraal. Gemaakt naar het voorbeeld van de kathedraal van Chartres. Ik heb de annalen erop nageslagen en heb gezien dat die 5 keer is afgebrand. Dat is met deze gelukkig niet gebeurd. Hij is vooral bekend, die kathedraal, vanwege zijn prachtige gebrandschilderde ramen. Nou, u hebt genoeg fantasie om die hier zelf ook in te plaatsen. Het geeft alle ruimte en alle mogelijkheden.
We zijn ook in dat Oda-park hier. Heel bijzonder. Het beeld van Oda gerestaureerd en wel, wat zo aanstonds ook naar de Grote Kerk teruggebracht zal worden. Oda-park met een hele geschiedenis. Daar moeten wij ons iets over laten vertellen, vind ik. Daarom mag ik de heer Toon de Brok vragen om iets over Sint Oda aan ons allen te zeggen. De heilige Oda wordt tegenwoordig tot die groep van heiligen gerekend waaraan men twijfelt of ze wel echt hebben bestaan. Dat is jammer, want het is zo'n sympathieke heilige. En allen die naar haar genoemd zijn, moeten ook wel lieve en sympathieke mensen zijn. Als ze werkelijk tot het rijk der legenden zou moeten worden verwezen, dan moeten we toch goed beseffen, een legende is afgeleid van legenda. Dat betekent oorspronkelijk dat wat in de liturgie gelezen moet worden. Het gaat om ideaalbeelden van vroom, heldhaftig, ascetisch leven, ter stichting, ter bemoediging, ter navolging. Luistert naar dit mooie verhaal van onze heilige Oda uit het boek van professor Ludo Jongen, genaamd Heiligenlevens in Nederland en Vlaanderen. Voor deze gelegenheid heb ik er iets aan toegevoegd en iets gewijzigd aan de hand van de eeuwenoude kroniek die geschreven is op het klooster Jeruzalem. Op het graf van Sint Lambertus, die is vermoord in 706, in Luik gebeurden vele wonderen. De verhalen over miraculeuze genezingen verspreiden zich als een lopend vuurtje. Mensen die al jaren sukkelden en bij geen enkel heiligdom baat hadden gevonden, bezochten ten einde raad het graf van deze heilige. En deze verhalen over de wonderkracht van Lambertus bereikten ook Schotland, waar men al jaren naarstig alle heiligen aanriep ter genezing van Oda, de beeldschone, blinde dochter van de koning. Zodra de wonderverhalen over Lambertus tot het Schotse hof doordrongen, besloot het koningspaar hun dochter naar Luik te zenden. In een groot gezelschap arriveerde Oda in Luik. Wakend en biddend bracht ze onmiddellijk na aankomst de nacht door bij het graf van Lambertus. Tegen de ochtend viel ze in slaap. Toen ze wakker werd, zag ze voor het eerst van haar leven de zon schijnen. Dankbaar voor het wonder dat God ter ere van Lambertus had laten geschieden, beloofde Oda haar verdere leven in dienst van God te stellen. Terug in Schotland werd niet alleen gesproken over haar wonderbaarlijke genezing, maar vooral over haar schoonheid, die nu volmaakt genoemd kon worden. En God kreeg steeds meer plezier in zijn werk. Toen kwam hij op het idee om mensen te maken. Zou hij het aandurven?
Mensen met net zoveel fantasie als hij zelf. Mensen verder laten scheppen met alles wat hij zelf begonnen was. En God waagde het erop. Hij zei tegen de mensen: bouwen jullie verder aan deze wereld. Elk huis moet bewoonbaar zijn en blijven. Wat koud is en versteend moet warm worden. Wat onbuigzaam is en star, maakt dat zacht. Maak goed wat nu nog niet goed is. Heilige heilig laten. Maar er zijn ook nieuwe denkers. Nieuwe denkers over religiositeit van vandaag de dag. Waar stel je je geest open voor de grootsheid en de wonderlijkheid van de schepping? Moet je dat per se binnen de 4 muren van een kerk? Of kun je dat ook in een prachtige kathedraal als hier beleven? Maar die nieuwe mensen, die nieuwdenkers, die worden toch vaak moeilijk begrepen. Ze zijn als het ware een bedreiging voor veel mensen. En dan moet ik zeggen, ik denk dat traditie altijd op gespannen voet staat met mensen die hun fantasie gebruiken. Zij geven vorm aan datgene wat zich in hen beweegt en afspeelt, denk ik. Zij geven hun visie van binnenuit op het leven en maken dat duidelijk in bepaalde voorwerpen. Maar ook daar de spanning tussen oud en nieuw. Als ik kijk naar de kunst die hier tentoongesteld is in het... Tenim de tua gloria revelante te credimus, hoc de filia tua, hoc de Spiritus Sancta, sine differentia discretionis sentimus. Ud in confessione vere sempiterne veritatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in majestate adoreture qualitas. Quam laudam angeli atque arcangeli, cherubim quoque ac seraphim, qui non cessant
san clamare cotidie una voce dicente. Teken van verbondenheid, houd mij in gedachtenis heel jullie leven. Als wij dan eten van dit brood en drinken uit deze beker, verkondigen wij de dood des Heeren totdat Hij komt. Victoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, victoris peccata mundi, miserere Victoris peccata mundi, dona nobis pacem. Et laudabilis, et gloriosus in secula, et benedictum nomen gloriae Tui quod sanctum, et laudabilis, et gloriosum in secula. Benedictus est in templo sanctum gloriae Tuae, et laudabilis, et gloriosus in secula.
De zegen van de Almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Ite missa est, Alleluia.
Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelis de Smitfonds.